Vandaag zijn we bij het Reinaert College in Hulst. Leerlingen van 3 scholengemeenschappen uit de Zeeuws-Vlaanderen hebben samen de Mont Ventoux beklommen. Een indrukwekkende prestatie van doorzettingsvermogen en solidariteit. Met hun sportieve inzet haalden ze prachtig bedrag op dat ze vandaag gaan schenken aan de MS-stichting. Ik heb hier 3 kanjers bij me. Kun je je even voorstellen? Hoi, ik ben Daan. Ik ben Kai. Ik ben Mika. Jongens, jullie zijn 16 jaar ongeveer? Maandag word ik 16. Ja, ik ben 16. Ja. Ik ben 14. Oké. Nou, dat is niet de leeftijd waarop de meeste mensen zich met goede doelen bezighouden. Hoe kwamen jullie zo op dit idee om dat te doen, om te fietsen? Ja, school organiseerde het en hun vader heeft MS, dus ja, daar wou ik ook meegaan. Ja. Nou, jullie zijn dit jaar de Mont Ventoux opgefietst. Wanneer was dat? Ja, 9 juni. Oké. En waren jullie meteen enthousiast om jullie hiervoor op te geven? Nee, op het begin nog niet zo, maar daarna wel. Daarna wel. Hoe vaak zijn jullie de Mont Ventoux opgefietst? Ik 3 keer. Ik ook 3 keer. Ik 1 keer. Ja, knap hoor. Hey, en hoe was de voorbereiding? Fietsen die berg op, dat is toch wat anders dan hier het vlakke Zeeuws-Vlaanderen, hè? Ja, heel erg, ja. Ja? Het is echt, hier is het gewoon vlak en daar is het toch wel echt 10% soms wel. Dus dat was wel echt heel staal. Ja, hoe heb je er voorbereid zo? Heel wat kilometers gefietst? Of, Ja, wel meestal elk weekend gewoon een rondje buiten fietsen en dan ja, door de week spinnen bij de sportschool. ja. En jij? Ja, ook hetzelfde. En we zijn ook nog naar de Vlaamse Ardennen geweest om te fietsen. Oké, ah ja, dat is ook al een beetje heuvelachtig. Hè? Had je ervaring met wielrennen? Eigenlijk niet echt, behalve dan de training die ik had gedaan, maar voor de rest niet echt, nee. Hoe zag nou zo'n dag eruit als je hier zo eens ging trainen? Want ik neem aan, met 10 kilometer ga je er niet komen, hè? Nee, gewoon als we gingen trainen dan fietsen we zo'n 50 kilometer ongeveer en dan ja. Hoeveel kilometer is dat trouwens, die Mont Ventoux op fietsen? Ja, per beklimming 20 kilometer ongeveer, dus ja, 60 kilometer dan in totaal. Wat was het zwaarste moment daar onderweg of op die berg? Nou ja, vanuit Pitwij is het toch wel echt de hele tijd heel erg stijl. Dus dat, is wel, dat vond ik wel het vervelendste. Ja. Zou je het zelf weer doen? Ja, het ligt aan mijn cijfers volgend jaar. Maar als die een beetje goed zijn, ga ik wel mee volgend jaar. Ja. Want ja, het vergt toch wel wat trainingen. Hey, en wat was het gevoel toen hij bovenop die berg kwam? Nou, het was echt heel leuk. Het was echt heel leuk. Ja, het was echt heel leuk. Gewoon, ja, ik heb er geen andere woorden voor. Onbeschrijfelijk eigenlijk, hè? Want wie stond er te wachten bovenop de berg? Ja, mijn vader die stond daarboven, dus ja, dat was wel mooi. Ja. Ja, en trots dan vooral dat je het hebt gedaan. Ja, bij jou ook, je pa? Hè? Ja. Top hè? Ja. Nou, er is veel geld opgehaald voor de mensen met MS. En in jullie geval hebben jullie het ook voor jullie vader gedaan. En wat betekent dat nou dan persoonlijk voor jullie zo? Ja, gewoon toch wel gewoon dat ik ja, mijn doelen heb bereikt, zeg maar, waar ik voorafgaand dag. Ja. Nou, ik zie dat er hier een hele mooie cheque voor jullie ligt. Jullie mogen met heel het gezin naar het veld rijden in januari. Dat is natuurlijk ook een hele mooie afsluiter. Ik wil jullie hartelijk bedanken voor dit gesprek. En nogmaals feliciteren met het mooie bedrag dat jullie voor de MS-stichting hebben opgehaald. Dank je wel. Elmer, wat is nou het mooiste compliment dat u over uw zonen heeft gekregen, dat ze zo mee gefietst hebben? Dat is, nou ja, gewoon de voldoening die ze daarvan krijgen. Wat dacht u dat u hoorde dat ze zoveel bij elkaar gefietst hadden? Nou ja, trots, dat is, voor het goede doel is dit natuurlijk. Ja, helemaal super. Dat zoveel geld besteed kan worden aan dit goede doel. Ja. En wie van de jongens moest u nou het vaakste aanmoedigen om te blijven trappen? Geef erbij eigenlijk en dan gelijk voor alle deelnemers. Ze hebben uitstekend tot het best gedaan en dat is echt, ja, daar kan iedereen hartstikke trots op zijn.
Nou, het is trots en terecht mag u zijn dat niet alleen de strijdlust, maar ook de geweldige zonen die u heeft, omdat ze zich zo ingezet hebben en misschien nog een aanzetten voor dit. Dank u wel. Alsjeblieft, maak mij super trots dat zij meededen. Ja. En dat geldt eigenlijk voor alle deelnemers en heel het project Klim met NMS. Ja, dank u wel. Ik heb hier Bastiaan Guns bij me en Claudien Kerkaert. Zij zijn van de organisatie van heel dit gebeuren met de jongeren. Hoe is dit idee nou ontstaan, zo fietsen voor MS? Ja, dat is een goede vraag. Ik ga inmiddels zelf al 8 keer mee, maar mijn eerste keer was de tweede keer van onze school. Dus een collega van mij heeft het ooit opgepakt. Dat zal ongeveer een jaar of 10 dus geleden zijn. En toen ben ik eigenlijk in het tweede jaar ingestroomd. En toen was het al wel een project dat door de 3 scholen zeg maar, werd opgepakt. Dus ja, eigenlijk is het door iemand anders ontstaan. Welke 3 scholen? Ja, dus dat is het Lodewijk College uit Terneuzen, daar ben ik werkzaam. Het Reinhard College uit Hulst en het Swing College uit Oostburg. En dit jaar is daar een 4e school dan aan toegevoegd, eigenlijk voor het eerst. En dat is de praktijkschool uit Hulst ook weer. Ja. En ik neem aan dat ze ook fysiek en mentaal goed voorbereid worden, die jongeren? Ja, zeker. Dus we maken van tevoren wel kenbaar wat de voorwaarden zijn om mee te kunnen. Dus we doen een oproep eigenlijk aan alle 4e en 5e-jaars leerlingen van ons. Dat zij in ieder geval sportief moeten zijn, zich moeten willen inzetten voor de medemens. En dan komt er al een clubje in beeld dat het leuk vindt om te gaan fietsen of wandelen. En dan begint eigenlijk het hele traject pas met het selecteren van leerlingen. En dan aansluitend, wordt er ook echt wel getraind met de leerlingen. Ik ben een keer naar Vlaanderen geweest, dus de heuveltjes in om ze al een beetje te leren oefenen met het afdalen, met het klimmen. Ja, dus er zit best wel een voorbereiding gaat eraan vooraf. Ja. Jullie gingen met de bus naar de Mont Ventoux, naar Zuid-Frankrijk is dat toch? Is best een eindje. Hoe zorgen jullie er nou voor dat deze tocht veilig verloopt? Waren er genoeg vrijwilligers, ouders erbij in de bus of aanwezig? Ja, nou, we hebben best wel wat vrijwilligers, want we zijn met z'n 12 naar daar gegaan als begeleiding. Dan zijn er ook ouders die naar daar zijn afgereisd. We zijn eerst met 2 busjes op donderdagochtend al vertrokken met hoeveel begeleiders? Met 8 begeleiders denk ik. En de rest van de begeleiding ging met de leerlingen in de bus en die vertrokken dan op donderdagavond. Zijn die gaan en die kwamen op vrijdagochtend aan en dan zorgde de begeleiding die er al was, die zorgde dan dat het ontbijt en allemaal al klaar stond voor degene die met de grote bus arriveerde. En dan op de dag zelf van Klim met NMS, er zijn ook redelijk wat ouders die afreizen naar Zuid-Frankrijk en die staan aan te moedigen, die brengen jasjes naar boven bijvoorbeeld, want die kinderen, het is wel belangrijk dat ze met een jasje aan terug afdalen, omdat je bezweet bent. Is het wel belangrijk natuurlijk dat je niet te veel afkoelt in de afdaling. Dus die helpen waar nodig, helpen die ook nog tussendoor. Ja. Wat is nou de impact van deze actie op de jongeren? Ik vind dit jaar vond ik het heel bijzonder om te zien, dus in ieder geval dat Jelmer en zijn zoons mee waren. Dus op het moment dat wij de startnummers op gingen halen, dan kregen we eigenlijk ook een hele indrukwekkende speech van Edwin. En je ziet wat voor impact dat heeft op zijn zoons. En dat moet op iedereen impact gehad hebben. Dat meen ik serieus. Dat was echt emotie. En dan komt het ook ineens heel dichtbij, eigenlijk zou je kunnen zeggen. Dan wordt het heel concreet. Hè? Dan weet je waar je geld voor ophaalt. En, dus dat vond ik eigenlijk iets dat heel veel indruk maakte. Ja. Nou, ik begrijp dat degene die het meeste sponsorgeld opgehaald heeft, die kon een prijs winnen. Ja, dat heeft eigenlijk het WK veldrijden Hulst, die hebben dat eigenlijk ter beschikking gesteld. Dat was eigenlijk wel heel mooi. Die hebben ons eerst eigenlijk ook allemaal een petje van het WK gesponsord. En iedereen kreeg een bidon van het WK. Dus dat was sowieso al leuk. Dat was tijdens de laatste presentatie, voordat wij vertrokken, kregen ze die mee. En dan hadden ze dus gezegd van nou, degene die het allermeeste geld ophaalt, die krijgt 2 weekendtickets om naar het WK te mogen. Dus dat vond ik natuurlijk fantastisch. En uiteindelijk zijn dat dus de 2 broers geworden die dus heel veel geld hebben opgehaald. En toen heeft het WK besloten van nou, die mogen dan met heel het gezin. Ja. Dus die hebben 2 weekendtickets. Dus
heel mooi. Dat is een mooie samenwerking ook, hè? Plannen voor volgend jaar? Zeker weten. Ja, het is een hele indrukwekkende route er naartoe. Het kost veel tijd om te organiseren. Je gaat een beetje een band opbouwen met de groep leerlingen die je meeneemt. Dan is het evenement waar je heel erg naartoe leeft. En pats, dan is het ook ineens weer klaar. Ja. Dus ik zit nu alweer aan volgend jaar te denken om het allemaal weer goed te organiseren en op poten te zetten. Ja. Ja, als ik het hier zo allemaal zie en hoor, dan denk ik dat dat ook helemaal goed komt. Heel veel succes ermee en misschien tot volgend jaar, hè? Wie weet. Dankjewel. Dankjewel. Ja. Bedankt. Ik heb Edwin van Wijngaarden bij me. Hij is de oprichter Klimmen tegen MS. Even eerst een vraag. Kun u nou in het kort uitleggen wat MS is voor mensen die het nog niet echt goed weten? Ja, MS is een zenuwziekte. Dus een hoop mensen denken dat het een spierziekte is, maar dat is het niet. En dat betekent dat dus de signalen vanuit de hersenen slecht worden doorgegeven, onderbroken worden doorgegeven. En dat leidt tot heel veel klachten. Dat kan fysiek zijn, dus veel lichamelijke klachten, maar dat kunnen ook mentale klachten zijn. En het verloop van de ziekte is heel grillig. Dus ze noemen het ook wel de ziekte van 1000 gezichten, omdat eigenlijk geen één patiënt hetzelfde is. Ja. Hebben we enig idee hoeveel mensen in Nederland MS hebben? Ja, de huidige schattingen die worden steeds aangepast, maar de huidige schatting is dat ongeveer 25.000 mensen zijn met MS in Nederland alleen. Ja. Is er nou de laatste jaren vooruitgang geboekt met de onderzoeken? Nou, gelukkig zijn er wel betere medicijnen op de markt die in ieder geval het verloop van de ziekte in positieve zin kunnen beïnvloeden. Maar de echte oplossing is er nog niet. Dus er vindt veel onderzoek plaats en Nederland is ook echt wat toonaangevend, ook wereldwijd in het onderzoek naar MS. Ja. Wat voor impact heeft nou MS op iemand in hun dagelijks leven en hun omgeving? Nou, wat ik al zei, het is dus heel verschillend. Hè. Er zijn dus mensen die relatief weinig klachten hebben, tot en met mensen met primair progressieve MS. En dan zijn de klachten veel erger. Het meest vervelende aan de ziekte is, het treft je vaak in de bloei van je leven. Dus rond tussen de 20 en de 30, wanneer je allerlei plannen maakt. En dan blijkt je MS te hebben. Met dus het verloop van de ziekte dat heel grillig kan zijn. En dat heeft natuurlijk ook heel veel mentale impact. Ja. Wat voor hoedanigheid ben u hierbij betrokken? Ja, heel eenvoudig. Mijn moeder heeft MS. Dus ik ben opgegroeid met een moeder met MS. En ik heb gezien hoe moeilijk het voor mijn moeder was en is. Want mijn moeder leeft gelukkig nog. En ik voelde op enig moment in mijn leven dat ik iets moest doen. En met de oprichting van Klimmen tegen de MS kan ik eindelijk iets terug doen voor mijn moeder. Maar vooral ook in de strijd tegen de MS. Wat betekent deze donatie dan voor de MS-stichting? Want er is een behoorlijk bedrag opgemaakt. We zagen een cheque van €2000, maar uiteindelijk was het €42.000 bijna. Ja, het is natuurlijk een enorme financiële bijdrage waar we ongelooflijk blij mee zijn. Klimmen tegen de MS heeft al miljoenen bij elkaar gebracht, mede met hulp van de Zeelse scholen. Maar wat ik net ook al zei tegen het publiek, het is zo ongelooflijk mooi om scholen in beweging te zien, ook in de strijd tegen de MS. En dat betekent voor ons als organisatie, allemaal vrijwilligers, ik noem het ook weer een soort van brandstof. Hè. Mijn moeder was misschien het zaadje, maar alle deelnemers, maar ook de inzet van de scholen in Zeeuws-Vlaanderen is de brandstof ook voor ons als organisatie om door te gaan met die strijd tegen de MS. Hey, hebben u enig idee wat geld specifiek voor wordt gebruikt? Nou, we doen dat in samenwerking met andere MS-organisaties. En dan proberen we doelen te vinden die natuurlijk op zoek gaan naar de oorzaak van de MS en die kunnen behandelen. Dus we werken daar ook bij samen met de grote onderzoekscentra in Nederland. Voor dit jaar moeten we nog een doel vinden. Er is een zaadje geplant waar we denken dat het ontzettend goed terecht kan komen. Maar daar kan ik helaas nog niets over zeggen. Ik wil u hartelijk bedanken en heel veel succes wensen verder. Dank u wel. Ik heb Jan van Gulik bij me. Hij is mede-organisator. En hoe is dit idee nou eigenlijk ontstaan? Het idee is ontstaan tijdens mijn beklimming van de Alpe d'Huez. In 2012 deed ik mee met Alpe d'Huez. En tijdens de beklimming dacht ik van, dit moet ik met mijn leerlingen gaan doen. Dus toen ik terug op school kwam, ik gaf les op de Rede, zei mijn rector Anton Dupont, toen ik vroeg van, mag ik dit met leerlingen gaan organiseren? Hij zei, doe maar. Ja, het is natuurlijk wel een heel mooi initiatief dit. Hè? Dus, maar u bent daar zelf al 10 jaar bij betrokken.
Ja, ik ben er nog steeds bij betrokken. Ik ben wel ondertussen 8 jaar met pensioen. Maar ja, weet je, ik heb tijd. En de teamcaptains die regelen het op de scholen allemaal, zeg maar. Met de leerlingen en het sponsorgeld en zo. Maar de hand- en spandiensten, het regelen van de camping, het regelen van de bus. We hebben bijvoorbeeld in de afgelopen jaren het ook voor elkaar gekregen om via het bedrijfsleven een eigen fietstrailer te krijgen. Een spiksplinternieuwe trailer met opbouw waar we 38 fietsen op kunnen vervoeren. Dus nou ja, dat soort dingen, daar hou ik me mee bezig. En nou ja, die teamcaptains die vinden het wel prima dat ze iemand hebben die het wat dat betreft allemaal voor hun regelt. En nou ja, ik kan nog steeds mee, dus en mijn vrouw die zorgt voor de catering, dus prima. Nou, dat is een hele goede samenwerking. Ik hoop dat je nog heel veel jaren ermee door kunt gaan. Dank u wel. Dank u wel. We hebben kunnen zien welke inzet de leerlingen hebben gebracht om een groot bedrag te kunnen schenken aan de MS-stichting. Een prachtig initiatief van deze jongeren om zich in te zetten door geld in te zamelen voor wetenschappelijk onderzoek naar de oorzaak en de genezing van deze ziekte. Dank u wel voor het kijken.